het is toch even moeilijk, ja. Soms is het heel moeilijk, hè? Het bedrijf, dat komt wel weg, maar ja, die hoes niks haast meer. Nee, het is materiaal, maar Ja. daar is wie gaan hebben. Dit binnen klein, hè? Meer houden we meer. En wel kwam. Liewe en Akkelie van der Wal uit Maartburgum staan joert nog te trillen op haar voeten. Haar houthandel en wenhoes baanden juist er volslijn aan. Een dag later begint het besef van de verskworrende braan zo stadig om terug te dringen. Maar de emoties zitten heeg. Hoe gaat het met hem? Nou, Ups en downs. nee, omstandigheden gaat het goed. En ja, ups en downs. Ja. Maar we gaan nog andere en dan, ja. Ach ja, daar ben ik geworden voor. Daar hebben we heen wat opgebouwd en we gaan niks meer. En we ben, hij zei juist al, ik zei, we ben naken geboren en we ben naken. En daarin niet. Maar dat had niet gezegd zijn en misschien hem dat ik wel uit, maar we hebben een schepper en daar maakt het bij had. Die heren maar we groot horen, maar en die helpt dus er doorheen, die neemt en die helpt. Maar hier ken dus ik ben heel proud. En aan alle mensen die om ons heen staan, die wil ik hartelijk danken namens deze kant, ik namens mijn vrouw. Onvoorstelbaar. Wat er, ja, er gebeurt zoveel en dan is juist wat de mensen, wat de mensen niet doen. En We gaan daar wil ik iedereen voor bedanken. ja, en we gaan gewoon een gouden team om ons heen qua jongens. Ja. Dat had ik altijd al zo geweest. Ja. En politie zei juist direct, is zo onvoorstelbaar, wat ben je een hecht team. En veel kwamen als familie al, ja, en dat is. En ik hoop zo dat de jongens het ook wel weer oppakken en dat ze het ook een plakje aan kennen. Maar het is toch even moeilijk, ja. Soms is het heel moeilijk, hè? Het bedrijf, dat komt wel weg, maar ja, die hoes niks haast meer. Nee, het is materiaal, maar Ja. daar is wie gaan hebben. Dit binnen klein, hè? Meer houden we meer. En wel kwam. En de band nog. En dat ben we. Ik ben Wiesmaal kwamen en daar gaan we voor. Hey? Zo is het. Ja, om terug te zien op Juster. Hoe wij wien je hem op het moment dat het begon? We winnen samen, want opruimen, Wie we wint lijn op? latjes Het erop. heermin moet opruimen, want het is droog, dus de planken moesten te plakken. En dus we lijnen allebei op bekneld voor het schapje zijn dat ik word de reactie hier de ratie al hier opruimen maar nou, maar ja, wie wil altijd netjes hebben. Ja. En toen kwam de politie omhoog en toen is in het sneltrein is het in een uurtje jaren is het voort. Dan in je levenswerk is verloren. Maar verloren tot Safir. We gaan nog aan rijden nou en daar ben we dankbaar voor. En wat hij hem juist zelf tot de vier nog kunnen dwaan onder brommen? Niks. Ja, Ja, we als hebben wel het een blussen hout geweest voor en we hebben hout on kant reden. Maar eigenlijk is er niks aan doen. Het gaat zo hard, het is zo heet. Daar is niks aan, daar is niks aan doen. Er lijkt zoveel hout binnen, dat baan gewoon op. En er blijft niks voor. Dus het gaat heel hard en de kerst net man. En we gaan nu een lang weekend en we moeten het op ons deel komen en teasje, maar we ervoor. Dus dat moet maar wel eens gebeuren. En hoe zorg je hem nou vooruit, zeg maar? Nou, ik hoop dat we met de verzekering dat het gauw klaar is, dat we de zaak opruimen kunnen en dan maar we fruit. Ja. Ik zou net weten hoe het hoort, maar dus, ik wil net wat achteruit zien. Het is wel, wie moet we vooruit. Maar ja, daarvoor ben je ondernemer. En de doneeractie natuurlijk, die opzet is ongelooflijk. Wat toen je hem dat jaren, wat die dat met je? Ja, heel prot. Echt. Dan gaat het terug de grond. Ja. Dan Ik ga zei hoe mogelijk, dat zou goed al hier. de doneeractie fantastisch van Wico. En want dat is eigenlijk zo'n klant van ons, Hovenier in Westerijn. Ja. En alle appjes die we krijgen, alle aanbiedingen die we krijgen van je kent uw loodsbroeken, uw huis, dit of dat. Ik ga juist er bij zitten, achter zitten op het terras en ik ga zitten te janken. Net omdat ik alles kwijt weer. Het trok hem gewoon samenwarmte. Wat een gouden meisje hebben we om je zin. Echt. Wat hebben we een gouden meisje om je zin. Ja, dat hebben we. En hij klanten, zelfs klanten. Ja, klanten al hier. Fantastisch. En ik hoop dat de klanten ook wat begrip hadden dat we zeiden, ja, we kennen even net. Nee. Gazia, we moeten even rustig. We moeten zaken even weer op een rit hebben en zien of we aan wel weer onze klanten een beetje kennen en in hoe ver maar we dan zien hoe we dat doen. Ja. Dus, maar dat, we moeten even We de moeten puinhopen. Vorige week gingen we nog Jap op een puinhoop. Nou, ja, we zitten er echt haast. Maar we gaan nu aan dan Jap hier niks meer.
Hey, maar Dus dat is er een wordt groot straks verschil. weer wat uit het Assen reizen. Zullen we daar maar vanuit gaan? Zij is het, Hanke. We gaan vooruit. Komt helemaal goed.